Wij gaan een test met je organiseren vanuit de Snitsterkant. Dat doen we hier op het PM-kanaal. Om te zien wat de boot kent. Dat is voor hun ook wel nieuwsgierig. En het is ook nieuwsgierig voor u natuurlijk. En dan is dit nog de waskouwing. En dan gaan we verder met handhaven. Als de boot harder kan als 20 km in het uur, dan is het een vlugge motorboot. Die heeft een minimumleeftijd en een vaartbewijs bij. Dat gaan een soort mensen net in de gaten. We hebben nu die van 12 pk testen in de Leiden. En dat bleek dus dat hij een liedje 18 kilometer toch nog varen, maar het hele lichte jonkje erin. Dat zou het al genoeg. Dus dat is de vlug? Ja. En hoeveel pk zit erop? 2,5. Dat zou je toch net verwachten dat je er heel hut maar kennen, of wat? Nee, dat is waar. Maar alleen hij gaat op zich wel snel voor mijn leeftijd. En ik mag er nog niet eens mee varen, dus het is wel leuk. Ja, is dat leuk? Ja. Is ik het onbegrip waarschijnlijk bij de ouders. Dat de ouders niet weten eventueel hoe het bootje echt kent. En de band die ging kan erop natuurlijk. De jongens en famkes die had een burfamke een 6 pk heeft, dan wordt het jonkje misschien wel 8 of meer. De politie zal het komende wintersportseizoen streng controleren op het varen. Er komt net heel veel jeugd op om hun bootje te testen te laten, hoor. Nee jongen, dat winnen nog maar draaien. Maar ja, het draait nog ik natuurlijk. Hè? Maar wij hier natuurlijk wel een beetje verwachten. Maar dat het maar draaien binnen, dat is natuurlijk wel... nog is het nog een tijd, maar dat is jammer. Na weekend is er nog een testdag op de Lemmer.